De jeep is kocht op een veiling in Maarsen. De keeper, Dirk van der Meulen, had er 24.000 euro voor betalen. Het gaat om een originele jeep uit 1945. Van der Meulen is lid van de club van eigenaars van voertuigen uit de Tweede Wereldoorlog. Keep them rolling. Nou, ik viel me geen Prins Bernhard, ja, absoluut niet. Maar het is zeker wel heel bijzonder. Je kent je eigenlijk net begrijpen dat je nou dat je in die jeep rieden waar hij zelf in omrieden had, hè? Nee. Dat is wel heel bijzonder. Bewijzen van echtheid had Van der Meulen ook, liek als een kopie van het kentekenbewijs op naam van koningin Juliana. Persoonlijke bezittingen van Prins Bernhard zitten er net meer in. Of toch wel? Ik rit ze hem even hier, dat is wel even leuk. Hier zit een geweerhouder in. Oh. Tje, helaas, die is leeg. Ja. Dat is jammer. Maar je koest die geweer inzetten. Ja. En ik weet ook van uw documenten die ik bij het voertuig had, dat er op Paleis Soesdijk, daar is deze auto letterlijk broek voor de jacht. Ah. Dus Bernhard zal zijn jachtgeweer hier wel in hongen, mag maar rekenen hier. Ja. Hij hier al een jeep uit 1942. Zijn nieuwe onwinst zal Van der Meulen van Joert al in de etalage van zijn berenwinkel in Drachten uitstallen.